De nieuwe werf in Waterswoord zit alweer een skoftje zonder pachters. Deze houden ermee op omdat er net genoeg onren weer. Wij willen dus inzetten dat we het dorpshuis in goed daglicht zetten, dat we positief en dat we vooruit willen. Het hele bestuur staat erachter, van zo'n koppig, heel leuk bestuur, jong bestuur. En wij willen heel graag wat van meidje. Doch zocht het bestuur van het dorpshuis positief naar de toekomst. Het dorpshuis hier nog wat een teruglopen aan de maand natuurlijk. We hadden natuurlijk een informatie houden voor alle inwoners. Daar hebben we een hele grote opkomst op van 140 man. En die wonen eigenlijk hun hart wel voortjaren onder de werf, maar of tenminste ze wonen zich wel weer inzetten voor de werf. En die had zich eigenlijk massaal aangemeld als vrijwilliger. Het dorpshuis is natuurlijk het hart van de dorp meer, van de Waterswoord. Dus daar kunnen we eigenlijk niet zonder. Want ja, je moet toch een plek hebben waar je samenkomen kennen. En weet je misschien al een bij elkaar zitten kennen. En dat je dan dingen vieren kennen. Afscheid nemen kennen voor begrafenissen of trouwerijen houden kennen. En zo'n plek mag je eigenlijk niet kwijt. Een heel soort vrijwilligers dus. Maar dat betekent net dat de nieuwe werf standaard open is. Nou, het is eigenlijk puur een onvraag natuurlijk. We hebben natuurlijk wel wat vaste dingen. Het korps repeteert, je hebt een vaste jong. Het koor repeteert, je hebt. Er is 3 keer in de week is je biljetten. Op die is de medie basis, op sneu de medie. Dat zijn de vaste dagen dat we wat open binnen. Maar als mensen zeggen we wel graag komen, je bent welkom, maar wij doen het door los.